Welkom terug. Hoe vierde Zeeland kerst? Dat en meer in dit weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Nog even snel dat chocoladeijs of die gouden servetten halen, zodat het kerstdiner helemaal compleet is. Zeeuwen die hun laatste kerstspulletjes vergeten zijn, snelden vandaag nog langs de supermarkt voor de laatste boodschappen. Helemaal klaar voor het kerstfeest. Staat er nou op party, Rudolf? Rudolf, pas bij mijn karakter. Ja, maar wordt er een beetje gefeest met kerst? Ja, normaliter gesproken valt het bij mij redelijk tegen. Maar dit jaar heb ik in één keer de koorts te pakken of zo, lijkt het wel. Dus nu gaan we goed er tegenaan, ja. Wij gaan lekker gourmetten vanavond. Oh, heb jij daar ook zin in? Wat ga je allemaal eten dan? Wat ga je op het gourmetstel leggen? Koepencake. Cupcakes? Ja. We hebben entrecote vanavond. En morgen maken we koude schotels. We gaan open ophalen straks. En dan gaan we lekker gourmetten. Wat staat er op het menu? Nou, ik hoop meer dan dat erin zit, want het zijn alleen maar donuts. Iedereen maakt wat, dus iedereen doet zijn eigen dingetje. Salades, broodjes, gewoon echt een beetje de standaard dingen en de zoete dingen voor de kinderen. En dan is het tijd voor de cadeaus. Wat is volgens jou de echte kerstgedachte? Ja, op het moment zou ik zeggen vrede op aarde. Ja. Nou ja, dat we allemaal weer gezond 2024 in mogen gaan. En dat het een mooi jaar wordt. Zeg fijne dagen. Fijne dagen. Goedemiddag, Ria. Hoi. Kijk je zo mooi naar het boswandeling? Ja. Ja, mooi hè, Ria? Ja. Mooi in het bos. Zeg, luister eens, we gaan even een andere module opzetten van de kerst. Mooi sneeuw. Goed? Een witte kerst? Voor bewoners van Binnenhaven in Nieuw- en Sint-Joosland kan het. Dankzij een nieuw apparaat met de naam Kwiek. Speciaal voor ouderen met dementie. Dankzij geluid en beeld kunnen ze rustiger worden of juist wat alerter. Net wat er nodig is. Ja, het heeft een positief effect op de mensen. Je ziet ze genieten als je hem aanzet. Een glimlach of een gebaar met handen of soms een woord. Mevrouw Nieuwerstegen is 89 jaar en heeft dementie. En ze geniet zichtbaar van de winterse taferelen. Je hebt ook concerten en zelfs familie kunnen ook zelf een USB-stick maken om foto's erop te zetten, herinneringen van vroeger, om die samen opnieuw te beleven. Dus het is eigenlijk wel een mooie vorm van technologie, van zorgtechnologie. Ja, absoluut. Ja. Dit is de nieuwe kerststal in de Peters en Pauluskerk in Middelburg. De vorige was na ruim 50 jaar aan vervanging toe. Die kon breken, is ook gebroken. Textiele kleding was beschadigd, het weer zat erin, de mottengaten zaten erin. Dus het kon eigenlijk niet meer. Meulenbroek keek meteen in haar eigen collectie van 600 kerststallen. Maar toch zat daar geen geschikte kerstgroep bij. Deze had ik nog niet, maar die heb ik wel kunnen aanschaffen in een klooster. In een vitrine in de kerk is het ander deel van haar grote verzameling kerststallen tentoongesteld. En degenen die nu thuis staan, die komen volgend jaar hier in de vitrinekast. Dat selecteer ik alvast uit en de rest blijft op zolder. Ieder jaar verandert het thema in de vitrine, maar het pronkstuk bij de ingang blijft hetzelfde. De oude figuren zijn inmiddels gerestaureerd, maar omdat het onduidelijk was of dit op tijd klaar zou zijn, nam Meulenbroek geen risico. Als dat niet op tijd was geweest, ja, een kerk, een katholieke kerk zonder kerststal, ja, dat kan niet. Deze loods in Krabbedijk is veranderd in een van de grootste tijdelijke restaurants van Zeeland. Hier worden 250 mensen verwacht voor een gratis kerstdiner. Het is een traditie geworden voor de organisatoren. Dat is eigenlijk gekomen nadat ik een jaar of 13 tot geloof gekomen ben. Dat heeft zo'n verandering in mijn leven teweeggebracht dat ik eigenlijk een hart kreeg voor mensen die het minder hadden. Zelf hebben het goed. Dus wouden we graag, dat initiatief kwam een keer in me op. En toen dacht ik, daar gaan we wat mee doen. En toen zijn we er eigenlijk mee begonnen. U doet dit dus ieder jaar met kerst. Kunt u zich inmiddels nog voorstellen dat u dit misschien niet meer gaat doen? Nee, liever niet. We gaan liever allemaal gezond blijven, gaan we gewoon door. De maaltijd is bedoeld voor mensen die het niet zo breed hebben of misschien eenzaam zijn. Maar iedereen die zich aangesproken voelt, heeft zich mogen aanmelden. En de hulp voor de organisatie komt van alle kanten. Dat geeft me grote vreugde om te doen. En het is, ja, die mensen s'avonds ook, het is ongekend hoe blijdschap de mensen hebben die komen ook. Dus dat is voor jezelf ook mooi, hè, om mee te maken.
Een dag met een lach en een traan. Dat was het voor de bezoekers en vrijwilligers van het Sociaal Centrum Stadsklooster Simpelhuis in Middelburg. De stichting kan de huur- en gasrekening niet meer betalen en sluit noodgedwongen de deuren. Dit tot groot verdriet van bezoeker Sylvia. Mijn man is dit jaar in januari overleden en mijn dochter in 2020. En dat bracht dat mijn hele leven overhoop lag. En ik kwam hier eigenlijk in een warm bad. En dan moet dit prachtige project sluiten, omdat we niet genoeg harde euro's bij elkaar hebben. In het Stadsklooster konden mensen binnenlopen voor een kop koffie, goed gesprek of meditatief moment. Deze laatste kerstmiddag wekt dubbele gevoelens op. Aan de ene kant is pijnlijk, verdrietig, het afscheid moeten nemen, ook van de gebouwen. Hè. Maar aan de andere kant is het heel druk hier met de kerstinloop. Er zijn veel mensen die dus hier zijn om nog een keer een bezoek te brengen. En het voelt heel goed. De 30 vrijwilligers bezinnen zich nog op de vraag of de activiteiten op een andere plek doorgaan kunnen vinden. Hallo, Jackie. Hoi. Welkom. Dankjewel. Leuk dat ik mocht komen. Bij de levende adventskalender stond er deze maand elke dag een andere deur in Axel open. Iedereen die daar behoefte aan had, kon zo naar binnen lopen. Voor een bakje koffie en een luisterend oor. 70 mensen kwamen erop af. De gesprekken waren van leuk tot de diepte in. Over het geloof, over gewoon kennismaken met elkaar. Dini Bakker is 81 jaar en is de afgelopen maand verschillende keren bij een open huis binnengestapt. Heel erg leuk. Ik ben met meer mensen op bezoek geweest en het was eigenlijk een keer heel erg gezellig. Wat vond u er zo gezellig aan? Nou, de gesprekken. En alles. En de vriendelijkheid, hij is zo vriendelijk niet ontvangen. Ja. De organisatie krijgt reacties uit het hele land. Verschillende mensen willen het volgend jaar in hun eigen woonplaats beginnen. Ook de editie hier in Axel krijgt in 2024 een vervolg. Als het volgend jaar weer is, gaat u dan weer? Ja, dan ook weer. Aan gezond zit wel. Ja. Een vuurwerkverbod. Zeeuwse gemeenten, die voeren het niet in. Die wachten op een landelijk verbod. Maar over de grens zie je dat gemeenten het wel doen. Van de 10 aan Zeeuws-Vlaanderen grenzende Belgische gemeenten hebben er 6 een vuurwerkverbod. Zoals Sint-Laurijns. Daar is het sinds 2019 verboden om vuurwerk af te steken. Zeeland met het nieuws. Terneuzen wil een landelijk vuurwerkverbod. Borselen is tegen, blijkt uit de rondgang van persbureau ANP. En de andere Zeeuwse gemeenten zijn neutraal of hebben niet gereageerd. In het hele land willen ruim 30 gemeenten een... Het begint een eindejaarstraditie te worden. Gemeenten, politie, oogartsen en dierenorganisaties die pleiten voor een vuurwerkverbod. Maar ja, ze roepen er al jaren om. Het is nog niet geregeld en het ziet er voorlopig ook nog niet naar uit dat het geregeld gaat worden binnenkort. En zo kunnen we dus ieder jaar nog knallend het nieuwe jaar ingaan. Iets wat aan deze kant van de grens al een paar jaar uit den boze is. Want zo heeft Sint-Laurijns over de grens bij IJsendijke sinds 2019 een vuurwerkverbod. Klachten van inwoners waren hier de aanleiding voor. Honden en paarden bijvoorbeeld schrikken zich dood als er een knal zich voordoet. En dat heeft eigenlijk de aanleiding gegeven om een college te vragen om daarover te oordelen. Er moet maar 1 ongeluk gebeuren met een dier en we zouden het niet graag hebben, zal ik maar zeggen. Heel jammer, omdat vuurwerk mooi is om te zien. En langs de andere kant vind ik dat ook wel goed, omdat het natuurlijk... Zo is dan de huisdieren heel bang kunnen zijn tijdens al dat lawaai. Ik vind dat heel goed, zeker voor de dieren. Alleen voor de dieren? Voor alles, voor de mensen ook. Want altijd gebeuren er ongelukken of het is altijd wel ergens iets dat er iets negatiefs mee gebeurt. Ik vind dat heel goed, omdat er zijn nog veel dieren die er bang van zijn en zo. En ik vind dat ook een geldverspilling. Sint-Laurijns is een van de 6 aan Zeeuws-Vlaanderen grenzende gemeentes met een vuurwerkverbod. De overige 4 grensgemeenten staan het toe, waaronder bijvoorbeeld Knokke-Heist en Zelzaten. Volgens burgemeester Van den Boeren is het vuurwerkverbod in zijn gemeente een succes. Nederlandse gemeenten die ook graag een verbod zouden willen, vinden het op dit moment niet haalbaar, omdat het niet te handhaven zou zijn.
Volgens Van der Moeren is het een utopie om te denken dat je met een verbod iedere overtreder in de kraag kan vatten. Maar kan een verbod wel degelijk een afschrikkende werking hebben? Er staat nogal een fikse boete tegenover. En mensen zijn daar toch een beetje bang van, zal ik maar zeggen. Van die geldbeugel die zou kunnen gelegd worden. Want wat voor boete staat erop op het afsteken van vuurwerk? Wel, de kleinste boete is €250. Als de mensen dan toch het been stijf houden en voortdoen, zal het wel een hoge boete worden. En wat is de maximumboete? Ik denk dat het €2000 de maximumboete is. Hij heeft tot slot voor zijn Nederlandse collega's ook nog wel een advies. Voer de regel ook in Nederland en probeer bij mondjesmaat te handhaven, zodanig dat mensen na een tijdje ook wel weten wat er tegenover staat. En dat is dus naar zijn mening een forse boete. Storm Pia heeft flink wat afval uit de Oosterschelde geblazen. Bij natuurgebied Planturenluur is de troep woensdag nog altijd te zien. Het was echt verschrikkelijk. Het lag helemaal vol met plastic, met kratten, met tonnen, met jerrycans en nou ja, noem maar op. Dus ja, toen dacht ik van nou, nu moeten we er heel snel wat aan gaan doen, want dit kan je niet zo achterlaten. Na een oproepje op Facebook kwamen mensen in actie. Er kwam hulp van alle kanten. Nog een camping uit de buurt die kwam helpen. En eigenlijk mensen die hier vlak achter de dijken wonen. Dus samen met z'n allen hebben we toch heel veel kunnen doen. Er is dus al veel opgeruimd, maar bij hoogwater spoelt er steeds weer nieuw afval aan. De Groot hoopt dat iedereen die er loopt wat rommel opruimt. Op deze beelden staat ze op het podium, maar dat zal dit jaar niet zo zijn voor Sherin van Anrooy. Ze mist zaterdag de vestingcross in Hulst. Ze is geblesseerd. Van Anrooy uit Capelle heeft een gebroken en een gekneusde rib na een val tijdens een training vorige week. Ze heeft daarna nog wel gefietst, maar niet van harte. En nu last ze tijdelijk een pauze in om te herstellen. Dat gaat dus helaas ten koste van de Zeeuwse wereldbekerwedstrijd veldrijden. Zeeland is goed voorbereid op een nieuwe golf coronabesmettingen. Dat zegt de GGD Zeeland nu het aantal virusdeeltjes in het riool recordwaarde heeft bereikt. Een teken dat veel mensen het virus hebben. Vooral de hoge opkomst bij de laatste vaccinatiecampagne stemt de GGD hoopvol dat Zeeland dus echt goed is voorbereid. Nou, we zien in Zeeland een hele goede opkomst. We hebben ruim 80.000 burgers gevaccineerd. Dus daar zijn we heel erg blij mee. Nog tot en met de laatste dag van de vaccinatiecampagne, afgelopen vrijdag, was het dan ook erg druk bij de priklocaties. Ik heb astmatische bronchitis, mevrouw astma. Ja, dan wil je dat risico niet nemen. Dus we zijn blij dat we de prik hebben. Ja, hij wil er nog niet dood. Nee, hij wil nog een poosje bluffen hier zo. Dus we zijn allebei op leeftijd, dus dan ben je toch vatbaar. Zo is dat. Met al die prikken in de armen zijn relatief veel mensen goed beschermd, nu het aantal besmettingen ongekend hoog oploopt. De hoeveelheid virusdeeltjes in het riool was nog nooit zo hoog als nu, maar volgens de GGD Zeeland helpt de relatief hoge opkomst in Zeeland om deze nieuwe coronagolf het hoofd te bieden. Dat betekent dus eigenlijk dat we toch een aanzienlijk deel van de Zeeuwse burgers gevaccineerd is. Wat toch een extra stukje bescherming brengt. Dat wil niet zeggen dat deze mensen het niet kunnen krijgen. Want ondanks dat je gevaccineerd bent, kan je nog steeds COVID krijgen. Dus, en daar ook ziek van worden. Maar de verwachting is wel dat deze mensen die gevaccineerd zijn, dat die niet ernstig ziek worden. En dus dat dat ook niet leidt tot ziekenhuisopnames of nog erger tot overlijdens. Dus in dat opzicht zijn we relatief goed voorbereid op de golf die momenteel gaande is. Voorlopig was dit de laatste vaccinatieronde. De vaccinspuiten worden nu dus weer even aan de wilgen gehangen. Maar het is niet ondenkbaar dat er volgend jaar weer geprikt gaat worden. Maar ja, daar moet de minister nog een besluit over nemen. ProRail wil de Zeeuwse spoorrail stabiliseren door het plaatsen van sensoren, het aanbrengen van extra zandlagen en een betere drainage. Want zo kan overvloedig regenwater beter worden afgevoerd, waardoor verzakkingen in de toekomst zoveel mogelijk kunnen worden voorkomen. De sensoren die moeten verzakkingen juist vroegtijdig signaleren. Dat laat ProRail weten in reactie op een boze brief van het provinciebestuur. Dat wil snelle maatregelen om nieuwe problemen te voorkomen. Door zware regenval verzakte het Zeeuwse spoor eind november op verschillende plaatsen, waardoor treinen uitvielen en er veel overlast was voor de reizigers.
Het is talloze keren uitgesteld en even leek het zelfs helemaal van de baan. Maar nu krijgt het Delta Climate Center steeds meer vorm. Op 1 januari begint de nieuwe wetenschappelijk directeur in Vlissingen. En in het tweede kwartaal van volgend jaar vindt de officiële opening plaats. Maar onderzoekers zijn al aan de slag op het gebied van water, voedsel en energie. In deze toren van de HZ in Vlissingen is sinds kort het DCC gevestigd. Het Delta Climate Center. Waar zijn we hier? Dit is de vergaderzaal. Prachtig uitzicht natuurlijk over de Delta. En hier vinden met name de vergaderingen plaats met het bestuur onder andere. Geen straf om hier te zitten? Nee, zeker niet. Nee. Naast een zakelijke en een wetenschappelijke directeur zijn er ook al echt onderzoekers aan het werk bij het DCC. We zijn hier op de tweede verdieping van de HZ-toren. En hier huurt het DCC een aantal werkplekken. En het zijn flexibele werkplekken, dus we hebben hier iedere keer ook andere mensen in huis zitten. Vandaag zijn het de practoren van Scalda, de practor water en de practor voedsel. Waarom is dat DCC voor u belangrijk, voor uw onderzoek? Dat is bijzonder belangrijk om verbindingen te leggen tussen studenten, bedrijfsleven en allerlei overheden hier in Zeeland. En met name rondom de problemen die op ons afkomen, met klimaat bijvoorbeeld. De wetenschappelijk directeur woont nu nog in Engeland, maar komt in januari naar Zeeland. Er is veel te doen. Er is een vrij grote groep aan instituten die het samen hebben opgericht. En er zijn heel veel belanghebbenden. En iedereen heeft zijn eigen voorstelling van wat het precies gaat doen en wat we gaan betekenen. En ik denk dat we daar heel veel luisterend en samenwerkend met verschillende partijen een start gaan maken. Door alle instituten die meedoen was de oprichting van het DCC ingewikkeld. Eigenlijk had het centrum al in februari 2022 open moeten zijn. Bovendien gaat het om veel geld. Het gaat in totaal om een project van 88 miljoen euro, dus over een periode van 10 jaar. Dus je moet ook echt heel goed van tevoren met elkaar nadenken van hoe gaan we nu echt die krachtenbundeling optimaal doen om echt hier optimaal impact in Zeeland te maken. En daar is tijd voor nodig. In het Delta Climate Center werken verschillende niveaus samen, universitair, hbo en mbo. Die onderzoekers kijken samen met bedrijven naar praktische oplossingen voor Zeeuwse vraagstukken. Bijvoorbeeld zoetwater in de landbouw is een bijzonder belangrijke om aan te werken. Een van de dingen die onze teeltstudenten doen is bijvoorbeeld het zoutgehalte in water meten. We zijn bezig hier in Vlissingen met studenten en onderzoekers om in wijken hier naar klimaatadaptatie te kijken. En we kijken ook met onderzoekers en met studenten naar allerlei kansen voor de zilteteelt. En tot zover dit weekoverzicht op zaterdag de 30 december. Later vanavond kunt u nog kijken naar maar liefst 2 documentaires. De eerste is Nieuwe kerncentrales leren in het buitenland. Ja, met andere woorden, wat staat Zeeland te wachten als er over een paar jaar eventueel 2 nieuwe kerncentrales in Borselen worden gebouwd? En de andere documentaire is De kunst van eenvoud. En daarin volgen we topkok Jannes Brevet en zijn vrouw Claudia van Interscaldus tijdens hun laatste weken van hun werkende leven. Ik wens u nog een heel fijne avond en graag tot morgen.